Hallo? Ja? Hou je deuren? Ah ja. Ah, je hebt toen eigenlijk niet gevonden in de winkel. Ja. Ja. Ik moet zeggen, ja, dat ik dat een beetje... oh, van iedereen die hier binnenkomt, is eigenlijk kost dat wel het wat mee. Dus ik vind dat een beetje raar dat je eigenlijk niet gevonden hebt. Dus het echt niks gezien waarvan dat je zegt... Nee. Oké, maar je had verzekerd maar het deeltje gezien hebt. Het kan eigenlijk maar dat zijn, hè, dat je eigenlijk maar het deeltje, een klein deeltje gezien hebt van de winkel. Want we hebben hier eigenlijk echt wel kwijt nieuw schone ding. Dus, maar weet je, ik zou zeggen, kom anders maar een keer mee met mij. Ik ga tonen we dat wel allemaal aan. Want het kan eigenlijk maar dat zijn, hè, dat je eigenlijk maar het deeltje gezien hebt van de winkel. Is het goed? En kijk, kom maar mee. We gaan anders beginnen met de kleine kamerplantjes. Ik ga een aantal tonen van de mini Peperomia familie. Dat zijn er hier 2 van. En dat is hier een klein cactusje en een blauw potje, like dat je ziet. En dat is hier nog eentje van de Peperomia familie. En nog eentje. Ja, dat is echt wel een vrij grote plantenfamilie. Bijna er zeker wel 500 verschillende planten zijn. En dat is hier echt wel een eye-catcher. Dat is de schildpadplant, of ja, de turtle plant wordt ook wel genoemd. En de bladeren lijken een beetje, ja, like up de rek van een schildpadden. Het is een vrij snel groeiende kamerplanten en wij zijn verschillende groottes. Voilà, dat is hier nog eentje van de Peperomia familie. En nog eentje. Ja, vele. En dat is hier de zebraplant. Dat is zo van die witte, schone strepen op zijn blad. En dat is hier nog eentje van de Peperomia familie. Schone bladjes. Voilà, kijk, dat is een beetje het aanbod dat we van de kleine kamerplantjes zijn, ja, qua hoogte tussen de 10 of 15 centimeter. En deze toch een half schaduwplekken, dus niet in vol zonlicht. En die moet je af en toe een beetje water geven. En we hebben nog cactussen ook. Ja, ik weet het, die is een beetje niet zo stabiel en het ziet er gevaarlijker uit dan dat is. En we hebben nog een. Ja, die is een specialeke. Ik weet het. Die ziet er een beetje raar uit. Een speciale vormen. Maar ja, kijk, als je nu alle 2 te horen ziet, ze zijn toch wel vrij schoon. En te horen, het is toch wel een schoon ensemble zo, als je alle 2 zo bekijkt te horen. En toch om over naar de volgende kamerplant, een beetje groter. En dat is hier de olifantsoor. Een tropische kamerplanten. En waarom dat de olifantsoor noemt, is omdat, ja, gelijk dat je ziet van die grote bladeren net. Het is een vrij gemakkelijke plant voor te onderhouden. Dus toch geen qua plekken half schaduw. Maar die is wel licht giftig, dus je moet oppassen aan je huisdier net. En dan next is de Crassula hobbitplant. Ook een vrij gemakkelijke plant voor te onderhouden. En dat is zo van die, ja, buisvormige bladeren, like dat je ziet. Dat is zo een klein rood puntje. En deze moet je echt niet te veel water geven, want dat is niet zo heet. En deze is de lepelplant, met van die grote donkere bladeren. En die krijgt zo van die witte bloem, die trekken, ja, een lepel, vandoor de namen. En dat is een luchtzuiverende planten. Dus een dien is eigenlijk, ja, ideaal voor in je slaapkamer te zetten of voor in de living. En deze moet je wel regelmatig water geven. En dat is hier een schattig klein plantje. Die noemt mozaïekplant. En dat is een tropische kamerplant. En je hebt er eigenlijk, ja, verschillende soorten van. Die hebben een vrij schoon bladpatroon. En bij deze houd je eigenlijk de potgrond best van al licht vochtig. En dat is hier het augurkenplantje. En het dankt zijn naam, ja, aan de augurkvormige bladeren dat net. En het is zo bedekt met van die kleine witte oortjes, like dat je ziet.
En dat is eentje eigenlijk die vrije heren in de zonnestoot. Dus als je met de vensterbank zet bijvoorbeeld, is dat perfecto. En dat vetplantje hier noemt de Senecio Himalaya. En dat is een vetplantje dus. En het is eigenlijk een stekje dienen. Het is een vrij langzaam groeiende planten. En je ziet dat het zo van die lange, dunne bladjes heeft. En de volgende planten is de Trelliskentia. Een vrij schoon plantje. En de onderkant van de bladeren, zoals dat je ziet, heeft een paars kleur. En dat de vetplanten groeit en nog eens, gaan dan eigenlijk veranderen in hangende vetplanten. En die moet je maar 1 keer per week water geven. Dat is eigenlijk perfect. En die staat heren op een lichte, zonnige plekken. En de volgende is een van mijn favorietjes. Dat is de pannenkoekplant of de retroplanten met zijn schone ronde bladeren. Zoals dat je ziet. Een vrij gemakkelijke planten voor het onderom. En te stekken ook. En binnen zie je dat er zo'n aantal kleine stekjes heeft. En die staat heren op plekken met veel indirect zonlichten. En deze moet je regelmatig kleine scheutjes water geven, zodat de potgrond licht vochtig blijft. We hebben ook nog een aantal kleintjes, zoals dat je ziet hier. Dat zijn kleine stekjes, 2 kleine stekjes in een potje. En we hebben toen ook nog een donkere variant, deze hier. Dat is ook een stekje. En die 2 te horen, is een vrij schoon ensemble te horen. Voilà, en toch over naar de iets grotere planten met langere bladeren, Sansevieria of de vrouwentongen. Van die stevige bladeren met scherpe punten en die groeien vrij rappen. En van die groene bladeren met strepen en hele randen. En dat is hier nog zo eentje. Een vrij gemakkelijke kamerplant voor het onderom, die eigenlijk weinig water nodig heeft. En die planten hebben ook wel een luchtzuiverende werkingen. En toen nog een plant met lange bladeren is de graslelie. En dat is eigenlijk in verschillende groottes. Dat is eigenlijk een enorm luchtzuiverende planten. Kijk, en dat is hier eentje die wat groter is. En ik kreeg al kleine stekjes. En die is nog een slagje groter. En die heeft al een paar stekjes, zoals dat je ziet. Een groot en een klein. En die is hier echt wel reusachtig. Dat is eigenlijk een grootste dam, hè. En je ziet dat men zo van die kleine witte bloemetjes heeft. En ook een aantal stekjes dat je ziet. Een 3-tal stekjes. En we hebben toen nog de grotere kamerplant. Dat is hier de vingerplant of de vingerboom. En dat is zo van die unieke, vingerachtige vorm, de bladeren. En net 2 kleurige bladeren, zo wat donker en lichtgroen, zoals dat je ziet. En het is ook een luchtzuiverende planten die weinig onderhoud nodig heeft. Het is een planten die vrij oog kan komen. En als je hem eigenlijk aan de onderkant bijvoorbeeld een beetje voller zou willen krijgen, moet je eigenlijk van boven een stukje eraf knippen en toen komt van onder een beetje vuller. En deze moet je eigenlijk maar 1 keer per week water geven. En dat is eigenlijk ook een vrij gemakkelijke planten voor het onderom. Voilà, dat waren een beetje de plantjes dat we. Dus zoals dat je al gezien hebt, we zijn er eigenlijk van alles. Ah ja, je gaat alles kopen. Ja, maar ja, kan ik dat wel pezen van jou, dat je was vrij geïnteresseerd in, hè? Ja, en wel kan ik pezen hoe dat we alles gaan verzamelen. En kan ik alle plantjes een keer al. Is het goed? Wacht, hè.